Publiek is welkom om het Wouda-gemaal in bedrijf te besjen. Het stoomgemaal bij Terkesiel op een Lemmer is juster ongeën omdat het wetter tegen heeg zit en er joert en morgen een protte rijnwetter en zuidwesters storm verwachten wordt. Het KNMI had code giel aanjoen. Het college van deputaire steden had van de morgen het condoleanceregister tekenen voor de slachtoffers van de aanslagen in Parijs. Onder mij vreed leidt het register op het provinciehuis in Ljouwert. Voor elk water teken je wel. Dan worden de condoleances aanbeen onder de ambassadeur van Frankrijk in Den Haag. Een zo'n 20-jarige inwoner van de Gediek is vannacht slim verwonnen rekken bij een ongeluk op het Jereveen. De auto waarin de man ziet vleeg uit de bocht en bedarde in de sleert. De helpdiensten konden eerst geen slachtoffers vinden. Later die blikken dat een tjoege de verwoende man naar het ziekenhuis bracht had. Er komt een nieuwe skans op een Gediek, had de gemeente hier van Opstelaan juist besletten. Het nieuwe gebouw zal nog €1 miljoen kosten. De burgemeester Harmsma komt in het gebouw, een sportcentrum en 2 basisscholen. Er is op de Gediek een protte weerstand in het aanbreken van de oude skans. In de jong en vannacht zuidwesten storm, een soort rijnwetter en het wordt 11 graden. Morgen 13 graden, zij uten troch zinnen, enkele buien en hudde wien.